op een voetstuk staan. En iedereen werkt, avonds en s'nachts, terwijl in parade pas de wacht wordt gerusten. 40 jaar zo zit, is er niet tijd weer. Wat is nou die huisstaat, als er muren omheen staan, als je bang en voorzichtig, weet je één ding moet omgaan. Maar wat is nou die huisstaat, zeg maar wat is het waar, als wanneer iemand afwerkt, hoe gek wat verklaart, en alleen de vogels vliegen van ons naar het spijn. Worden niet teruggefloten, ook niet ingeschoten. Over de muur, over de ijzeren gordijn, omdat ze soms in het westen, soms ook in het oosten zijn. Omdat ze soms in het westen, soms ook in het oosten zijn. Dames en heren, mag ik applaus voor Erik Mees. Er wandelen mensen langs porno en piepshow, waar Mercedes en cola nog steeds op een voetstuk staan. En de neonreclames die glitterend kloppen, kom dansen, kom eten, kom zuipen, kom gokken. 40 jaar vrijheid, er is in die tijd veel bereikt. Maar wat is nou die vrijheid? Zonder huis, zonder baan, zonder Turken in Kreuzberg, die amper kunnen bestaan. Moet je maar demonstreren, met je rug tegen de muur. En alleen als je geld hebt, is de vrijheid niet duur. En alleen vogels vliegen van oost naar west Berlijn, worden niet teruggefloten, ook niet neergeschoten. Over de muur, over de ijzeren gordijn, omdat ze soms in het oosten en soms ook in het westen zijn. De brood is soms bij de lichtmiskiersje, soms op het Alexanderplein.